Ja, het is een uitgesproken, uitgelezen thema natuurlijk, maar eigenlijk is het zo ja, onderliggend voor ons vak dat je soms vergeet hoe relevant het is en hoe groot een probleem het is. En even hier een paar cijfers, vanuit verschillende bronnen hoor, maar 50 tot 75% van alle klachten die bij een arts terechtkomen, die hangen gewoon samen met stress. En het is gewoon met alle ziektebeelden die eruit voortkomen, is het gewoon een hele grote sterftecijfer veroorzaker of meewerker. En ja, heel veel medicijnen zijn gericht op stressklachten en vooral op het onderdrukken van de effecten daarvan. En ja, als ik dit weer elke keer zie, dan herinner ik me weer van ja, eigenlijk is het gewoon. Het lijkt soms voor mij een beetje van, nou, het hoort bij het leven of zo. Dat is natuurlijk ook wel zo. Maar het is ook wel gewoon één groot sluipmoordenaar die misschien wel steeds groter wordt in onze society, in onze maatschappij. Maar daar gaan we zo meteen nog even naar kijken. Ik wil heel kort, hè, of tenminste even gewoon aanpunten, de onderwerpen die hier staan. Wat stress is, wat zijn stressoren en hoe werkt het dan in je lijf met hormonen, maar hoe werkt het emotioneel, mentaal? Hè? Want het zit natuurlijk op allerlei vlakken. En ik wil het even koppelen aan de polyvagaaltheorie, omdat die toch wat een recentere ontwikkeling is. En nou ja, interessante toevoeging is ook voor ons therapeuten of mensen die geïnteresseerd zijn in diverse therapeutische processen. Stefan, mag ik even een check doen? Ja. Ik zie jou in beeld. Ziet iedereen de presentatie of zien jullie Stefan? Als er iemand anders even wil reageren wat hij ziet. Presentatie, Bianca, zie jou je duim opsteken? Oké, okay, perfect, dankjewel. Jij niet, Maurice? Kennelijk gaat hij niet zoals ik wil. Oké, okay, nou ik ga. Ja, ik heb hem. Ja, dank je. Oké. Okay. En wat we kunnen doen, ja, ook dat zullen we zien, hangt af van welke ingang je hebt. Maar heel even kort, wat is stress? En het is altijd leuk, vind ik, om over dat soort dingen een eigen definitie te vormen. Om zelf eens na te denken van, ja, wat zou ik zeggen dat stress is? Want stress is zo'n breed begrip, daar kan je echt heel veel definities van maken. En degene die ik heb gebruikt is, vind ik altijd nog de meest interessante, van Thomas Myers geleerd van de Anatomy Trains. Het verschil tussen de werkelijkheid en jouw kaart van de werkelijkheid. En dan moet je denken aan dat je bijvoorbeeld op de weg rijdt en je TomTom, hoe heet het tegenwoordig, je Google Maps, die zegt je moet nu links, maar er is geen linkerweg. Ga je dan toch links en duik je de bosjes in? Of ga je ja, doorrijden en wat ga je dan doen? En dan ontstaat er vaak stress. Dat je denkt dat dingen anders moeten gaan dan jij zou willen. En dat is meteen ook weer toch wel een holistisch interessant punt. Hè? Van jij vindt dat dingen zo zouden moeten zijn. En dat is soms niet zo of vaak niet zo. En dat geeft stress. Nou, en stress bestaat natuurlijk al heel lang. Maar Hans de Leij is een beetje de oervader van de definitie. En die heeft ook daar een heel mooi boek over geschreven, al heel lang geleden. En die heeft over verschillende vormen van stress. En dus ook niet allemaal is het erg. Eustress is positief, distress is negatief. Maar je kan ook langduriger stress krijgen. En ik weet ook van mezelf dat een beetje stress. Nou, ik heb een tijd in een band gezeten en nou, dan waren we, als we moesten optreden, was het ook spannend, weet je wel. En dan voelde je die spanning. Maar dat was ook wel lekker om te starten of zo. Tenminste, ik moet eerlijk zijn, van tevoren dachten we altijd van, waarom hebben we deze hobby gekozen? Maar achteraf ben je dan euforisch. En ik heb ook wel eens opgetreden dat we helemaal geen stress hadden. En nou, toen werd het echt heel slecht. Dus ik denk dat het ook wel een beetje goed is. Als je kijkt naar wat zijn dan stressoren, dan wordt nog steeds de Social Readjustment Scale gebruikt uit 1967. En nou ja, Maurice en ik hadden het daar vanmiddag nog over. Het is nu 2021, hallo. Waar staat Instagram ertussen of social media? Maar dit wordt nog steeds vooral in de psychologie gebruikt als basis
onderzoek waaraan wordt gerefereerd. En ja, er zijn natuurlijk heel veel ontwikkelingen ontstaan de afgelopen jaren die stress kunnen veroorzaken. Maar het blijft natuurlijk wel dat ja, de echte impactdingen, de echte grote stressoren, ik denk dat die een beetje universeel zijn en ook door de tijd heen gelijk blijven. En de dood van een echtgenoot is natuurlijk, ja, kan ik me voorstellen, in ieder geval een van de pittigste dingen. En natuurlijk ook meteen één ding waarbij heel veel opeens op je afkomt. Hè? En nou, ik had het net over het verschil tussen de werkelijkheid en je kaart. Ja, dat zijn natuurlijk dingen die je absoluut niet wilt en die toch gebeuren. En ik denk dat we allemaal wel voorbeelden hebben. En nou goed, de een durf je makkelijker te zeggen dan de ander. Ik zou niet snel over mijn gevangenisstraf praten. Maar ja, is bijvoorbeeld een echtscheiding die gewoon, hè, als je tegenwoordig kijkt naar de cijfers, heel veel wordt ervaren. Dan, ja, dan hebben heel veel mensen hebben daar natuurlijk mee te maken. En heel veel klanten die jij tegenkomt hebben daar dus mee te maken. Dus dat is een grote bron van stress die jij in je praktijk kan krijgen. Het is ook een groot life-changing moment. En hetzelfde geldt voor veel carrière stappen, zoals ontslagen worden op nummer 8 en dergelijke. Nou, Hans de Leij, die, en ik weet eigenlijk nooit of ik zijn naam goed uitspreek, want ik heb het altijd alleen maar gelezen, maar ik zei eens Hans Zeilen, maar het is Hans Leij. Volgens mij een Duitser, die heeft daar dus allemaal de basis van gelegd. En die had het over General Adaptation Syndrome. En die gaat uit van de drie fases. Alarmfase, weerstandsfase en uitputtingsfase. En daar kan je eigenlijk, als je het aan mij vraagt, in ieder geval allerlei grote dingen ook aan hangen. Hè? Dus nou ja, uitputtingsfase, als dat heel langdurig gaat, kan het uiteindelijk natuurlijk ook in, sorry, in burn-out-achtige klachten terechtkomen en dergelijke. Dus dit zijn de stressoren. En nou goed, ik zal deze presentatie ook met jullie delen. Het is best wel eens goed om dit lijstje gewoon eens door te kijken. En ja, het klinkt natuurlijk morbide om daar een verdienmodel aan te hangen. Maar het is wel goed om te zien hè, waar je mensen mee kan begeleiden. Want, nou ja. Welke vorm van therapie, als je in een heftig proces zit, kan gewoon fijne toegevoegde waarde zijn. Stefan, mag ik eigenlijk een vraag over stellen? Ja, heel graag. Ja, misschien eigenlijk, ik weet niet of het een vraag of een opmerking gaat worden, maar als je naar die stressoren kijkt, dan heeft eigenlijk, ja, iedereen heeft hiermee te maken, of we dat nou willen of niet. Ik hoor jou heel vaak zeggen van, ja, stick with the body. En let the story go. Maar de story is natuurlijk wel vaak de aanleiding tot zo'n stressmoment. Hoe zie jij dat? Ja, dat is een goede vraag. En dat is een beetje de trend van tegenwoordig. Hè. Vroeger werd er heel veel gepraat, gesproken, psychoanalyse, psychotherapie. Er werd ook vaak gezocht naar de bron van het kwaad. Ja, recentere therapievormen zoals mindfulness, die gaan eigenlijk veel meer over van, hè, wat is er op dit moment? Wat speelt er nu in je leven? En dan zie je ook dat ja, wat grote thema's zijn, dat die ook gewoon in de alledaagse thema's tegenkomen. Hè, als ik een voorbeeld van mezelf geef, dan is een van mijn basisovertuigingen dat ik soms het niet waard ben of zo. En dat kan ik gewoon met kleine dingetjes op de snelweg al. Als ik zeg maar op de linkerbaan rijd, dan durf ik niet iemand op te houden of zo, weet je wel. Dus dat is een mindfulnessontwikkeling die heel erg uitgaat van, nee, maar wat is er nu aan de hand? En we hoeven niet terug te gaan. We zien jouw copingsysteem zien we ook nu terug. En nog een recente ontwikkeling, en daar heb ik laatst Bessel van der Kolk ook over mogen interviewen in de podcast. Die is psychiater en doet al zijn hele leven onderzoek naar, nou ja, naar stress en naar trauma eigenlijk. Hè? The Body Keeps the Score, zijn boek. En die geeft aan dat al dat gepraat, daar schieten we helemaal niks mee op. Je moet echt met het lijf aan de slag. En ik ga er zo meteen nog wat meer over vertellen.
Maar dat is wel, nou ja, ik denk dat wij het al weten, hè? Dat wij het al een beetje wisten als we in het massage- of lichaamsvak zitten. Maar daar zit natuurlijk een van de belangrijkste ingangen om met stress aan de slag te gaan. Ik ben heel nieuwsgierig of we dat aan het einde van de rit eigenlijk ook nog kunnen vertalen naar een, ja, misschien eventueel een soort van actie of to-do iets. Van, hey, hoe kunnen we daar dan mee aan het werk met je cliënt of kun je ze daar een tips geven? Ja. En ik zie dat er iemand er stelt, Carine stelt eigenlijk nog de vraag van, hey, ik mis verhuizing hierin. Wat misschien wel leuk om te vertellen is, is dat die Social Readjustment Rating Scale eigenlijk een soort van maatstaf geworden is. En op basis daarvan werken ze dus met stresscontainers. Zeg ik dat goed, Stefan? Ik weet niet precies wat je bedoelt, maar we komen zo nog inderdaad op de stresscontainers. En ik kan me voorstellen, verhuizing, zeker ook nog een. Misschien staat hij wel op 21, wie weet. Okay, ja. En verbouwing. En zo kun je nog zelf ook wel wat dingen bedenken. En het is ook voor jezelf interessant om zo'n lijstje na te gaan. En soms zitten er ook onverwachte dingen bij, hè? Zoals met pensioen gaan. Voor veel mensen het idee van, nou, dan gaat de ontspanning intreden. Maar het is natuurlijk ook niet verrassend dat, of tenminste, het idee heb ik hoor. Ik heb geen wetenschappelijke cijfers, maar je hoort toch best vaak van verhalen van mensen die als ze met pensioen gaan, dat er dan of heel ziek worden of al snel het loodje leggen. Even kijken, ik ga naar de volgende. Nou, nog heel even terug naar stress en waarom het zo interessant is. En dat is een beetje ook jouw vraag, hè. Waar zit stress? Is het fysiek, is het mentaal, is het emotioneel of spiritueel? Als je het hangt er vanaf aan wie het vraagt, wat voor antwoord je krijgt. En het is namelijk overal. En daarom is het ook een interessante ingang vanuit een holistisch kader. Je kan niet mentaal zeg maar, met stress zitten en daar fysiek geen last van hebben. Ik heb ook in de mindfulness massage hebben we het juist heel erg over die koppeling. Dat als je gespannen bent, als je dingen vasthoudt. Dan is dat fysiek en is dat emotioneel mentaal. En je lijf kan ook niet zo goed onderscheid maken tussen, van, nou, dat is fysiek, iets wat me heel erg dwars zit, pijn of wat dan ook, of dat is emotioneel of mentaal. Maar elke zorgverlener die heeft te maken met stress en met stressklachten, en die heeft daar weer zijn eigen, nou ja, laat ik bijna zeggen, hè, we zien allemaal een stukje van de olifant. En aan de hand daarvan is ook vaak zo van, nou, dit is de definitie. Hè? De psycholoog zal een hele andere definitie geven van stress dan de nou ja, holistische therapeut. En wat ook zo is, en dat gaan we ook zien aan de hand van de stresscontainers zo meteen, is dat ook ja, iemand die bijvoorbeeld stress in zijn buik voelt, in zijn maag, die gaat misschien wat eerder naar een maagspecialist. En iemand die het in zijn lijf, in zijn spieren voelt, die zal eerder bij jou terechtkomen. Hè? Nou, als we even kijken, we gaan een paar dingen bekijken van stress. En dan gaan we eerst even kijken naar de hormonen. Ja, daar zit al een hypothalamus die zeg maar in je hoofd zit, in je hersenen. Die als een soort, ja, hoe zeg je dat? Nou ja, je hebt wel eens van die, volgens mij van die science fiction beelden of van die alien beelden. Dat er ergens in je hoofd een klein bestuurdertje zit die alles regelt. Nou, zo zou je wel de hypothalamus kunnen noemen. He, die zit ergens in je limbisch stelsel en die stuurt alles aan. Je parasympathisch-sympathische stelsel. En die scheidt ook, of die geeft ook reacties op de hypofyse aan als er iets is van stress. En die zorgt dat er hormonen worden gemaakt in de bijnier of de bijnierschors en die maakt hormonen aan. En denk bijvoorbeeld aan adrenaline, is al binnen 60 seconden in je bloed terug te vinden. Cortisol duurt wat langer, maar dat zijn zeg maar de bekende stresshormonen. En de hypothalamus, dat is nog wel interessant, die wordt natuurlijk, ja, die is al aanwezig als je ter wereld komt. En die gaat ook, het wordt ook een beetje de bril waarmee je de wereld bekijkt. Dus die wordt ook aangepast aan ja, hoe jij in het leven staat. En dat betekent dat jij als klein kind al diverse stress of traumatische ervaringen meemaakt,
dat zo'n hypothalamus al anders reageert op dingen. Dat hij al sneller, zeg maar, iets als stressvol ervaart. Hè, dus die maakt een soort bril waar jij dan eerder stress van ziet dan iemand anders. En nou ja, dat gaan we zo ook nog verder zien. Dat is natuurlijk ook het persoonlijke van stress. Even, ja? Moet ik dat zien als een soort van primair reflex wat geactiveerd wordt? Ja, dat gaat vrij automatisch. Zo'n hypothalamus wordt afgesteld. Hè, stel het voor als een verwarmings... hoe heet zo'n kastje aan de muur ook alweer? Een thermostaat? Ja, een thermostaat. Ik ben niet voor niks masseur geworden. Hè? Een thermostaat, die voelt volgens... Ik weet het niet eens, hè, maar die voelt volgens mij... van nou is de temperatuur wel onder 18 graden. Dus nu gaan we de verwarming aanzetten. En dan gaat er denk ik een kanaal naar de verwarming. En dan gaat die aan. Wanneer het koud is, dat is natuurlijk een heel persoonlijke proces. De een heeft het bij 16 graden koud en de ander bij 21. Dus als dat in je jeugd door stress of stressoren, zeg maar, heel strak, zeg maar, is afgesteld, dan ga je veel sneller aan. Dus dan ga je veel sneller stresshormonen aanmaken. Dus als je uit een onveilige situatie komt, dan ben je ook later in het leven sneller gestrest. En het bijzondere is dat dat een loop ook wordt. Dat je ook ziet dat mensen dan ook stressvolle situaties gaan opzoeken. Dus die komen ook terecht in stressvolle banen of stressvolle relaties, stressvolle situaties en dergelijke. Dat is altijd het vervelende van dat soort dingen. Dat het je blik op de wereld vormt en ook eigenlijk weer teruggeeft als feedback van ja, dit is een stressvolle bestaan. Als we doorgaan naar het lijf, en als ik te snel ga of je hebt vragen, dan moet je het stellen. Dan komen de lichaamstherapeuten een beetje aan de beurt, alhoewel. Er zitten natuurlijk ook veel dingen in de organen. De Lauren Roxburgh die heeft 5 stresscontainers benoemd. En dat zijn kaak, hals en gezicht, schouders, borst, hart, longen, diafragma, maag en heupen. Nou, dan heb je, al bijna het hele lijf toch. Maar kaak, hals en gezicht. Ik moet altijd denken aan Van Koot en de Bier. Daar had je zo'n karakter die woonde bij zijn moeder in de tuin. En die had altijd zijn kaak ook stevig op elkaar. En die had dit allemaal strak staan. En soms zie je dat ook en soms ook hier zo, hè, dat er... Ja, een bepaalde blik wordt gekeken. Soms zien mensen al heel erg boos of stress of angstig al kijken. Maar dat zijn wel allemaal spieren die de boel aanspannen. En als we even kijken naar die kaak, dat is toch wel je sterkste spier van je hele lijf. Ja, als je die aanspant, hè, sommige mensen hebben zelfs een beetje 's nachts nodig, als je eigenlijk helemaal ontspannen zou moeten zijn, dan geeft het enorm effect ook op je temporalis. Dat kan je ook wel zelf voelen als je koud en je... Zet je vingers boven je oor, dan voel je het ook bewegen. En ook als je ze aanspant, dan voel je die spanning ook daar. Dus ik heb ook als laatste punt, zie je ook onderaan staan, heb ik nog eentje zelf toegevoegd, eigenwijs als ik ben, dat is hoofd. Want ik denk dat jullie het ook krijgen. Heel veel mensen komen ook in de praktijk met hoofdpijn. Maar dat komt dan indirect vanuit 1 en 2. Nou, schouders, borst en hart, die kennen we ook allemaal volgens mij. Hè? De schouders eronder. Het heeft ook allemaal met verschillende thematiek te maken. Hè? Van dit is, ik hou me in, ik ga het niet zeggen. Of ingehouden woede. Ik kan altijd die spreekwoorden er goed bij verzinnen. De schouders en borst en hart hebben heel veel te maken met en met verantwoordelijkheid. Maar ook met ruimte innemen. En wat je kan lezen in het boek van Bessel van der Kolk, dat echt een aanrader is, Traumasporen. Die heeft het over heart ratio variabiliteit of heart rate variability. En normaal heb je daar heel veel wisseling tussen. Hè? Als je inspant is het hoog en als je ontspant is die weer heel laag. Maar als je chronisch gestrest bent of als je weer opgegroeid bent met stress, dan wordt het een hele monotone, met weinig uitschieters hartritme. En zo kan je dus ook, meestal wel wat hoger, zo kan je dus ook meten eigenlijk
Of mensen in het verleden een stressvol, chronisch stress of traumatische achtergrond hebben. Nou, longen, diafragma. Ja, diafragma is ook altijd weer zo'n heel bijzondere plek waar heel veel spanningen worden tegengehouden. Je ziet hier ook zo'n mooie, ik zie het altijd een beetje als een klep voor je onderbuikgevoelens. En heel veel mensen die het ook in de maag hebben. En de heupen, daar tel ik dan ook even de onderrug bij, want die kom ik vaak tegen. De lumbale regio, waar heel veel mensen klachten hebben. Ook juist weer als ze gestrest zijn of als er, nou ja, laat ik zeggen, levensthema's voorbij komen. Ik doe me denken aan mijn eigen situatie. Ik heb een paar keer in mijn leven heb ik stress, of ben ik door mijn rug gegaan. En dat was, ja, was altijd in stressvolle situaties. Die maar echt fundamenteel stress. Toen mijn vader overleed, toen kon ik de volgende dag niet meer recht opstaan. Toen ik zelf vader werd voor de eerste keer, toen kreeg ik ook weer last van mijn rug. En zo zijn er een paar, zeg maar, nou ja, defining moments in mijn leven die gepaard gingen met, ja, lage rugklachten. Oftewel, hoe ga ik nu in het leven staan? Maar goed, ik ben benieuwd wat jullie ervaring is. Misschien kunnen we dat met een poll doen. We zijn met 3000 man, als ik het goed heb van Maurice. Dus het is misschien wel leuk om eens te horen. Wat is jouw stresscontainer? Ik heb een poll gemaakt. Zien jullie die? Kun je die invullen? Wil jij hem of deel ik hem? Oh, kijk. Daar komt er al. Volgens mij staat hij er al. Perfect, ja. En je vult hem anoniem in, hoor. Maar we kunnen eens kijken wat gemiddeld van 3000 mensen hun stresscontainer is. Ja, ik denk dat we... En ik kan me voorstellen dat mensen nu heel erg beantwoorden hoe ze zichzelf in een bepaalde stresssituatie herkennen in deze poll. Maar als ik kijk naar de mensen die op de tafel liggen, ja, dan zie ik toch wel heel erg vaak schouders, nek, borst. Dat is echt wel ja, rondom de rug, daar zie ik dan wel vaak veel lichamelijke klachten ontstaan. Ja. Dat klopt, dat kan me ook voorstellen, dat is ook mijn ervaring. Maar het is natuurlijk ook zo, en dat is ook wel interessant. Nou goed, we hebben er al genoeg werk uit natuurlijk. Maar een klant die stress heeft in zijn hoofd of zijn gezicht, die stapt misschien niet zo snel naar een massagetherapeut toe. Ja. En terwijl je daar ook heel veel kan weghalen aan klachten. Mensen weten ook nog niet genoeg hoe pijn op plek A, zeg maar, kan zorgen voor klachten op plek B en zo, weet je wel. Maar ik ben het met je eens, hoor. Maar laten we eens kijken wat de poll is. Ik kan niet zien, hoor. Heeft iedereen al wat ingevuld? Ja, 13, 100%. Helemaal leuk. 13 wat? 1300 mensen. Nee, grapje. Nee, maar iedereen heeft hem ingevuld. Dank je wel. De wens van de gedachte, hè? Share results. Kunnen jullie het zien? Dit is maar een momentopname, hè? Maar ik zie dat nummer 2 het wint. De schouders, de borst en het hart. Nou goed, het is nog een breed gebied, hè? Schouders, borst en hart. Maar het is wel nou ja, een bekende plek. Die wij vaak masseurs ook alleen maar aan de achterkant, of massagetherapeuten aan de achterkant meenemen. Terwijl zeker ook de voorkant, borstgebied, tussenribspieren, pectoralis heel erg vast kan zitten. Nou, en kaak, hals en gezicht, ja, bekend. En longen en diafragma ook. Ja, en over elk orgaan zou je weer een hele inspiratiesessie kunnen delen weer. Maar goed, we gaan verder. Ja, en dat geeft natuurlijk wel een heel leuk beeld van, hè, met de mensen die hier al zitten, dan zie je wat, een, wat de topklachten zijn. Ja, je zou dit soort gesprekken natuurlijk ook hè, met je cliënt kunnen hebben. Van, hey, waar raak jij nou van over de stress? Ook als ja, knipoog naar eventuele behandeling. Ja, nou, het is best wel leuk om dat ook een beetje bij te houden. Hè? Dat je dus bijna, ik zit te denken, een soort infographic kan maken van nou, hè, mensen, er zou je die scale erbij kunnen halen van veel mensen hebben
van last van, of hebben ervaring van stress van scheiding of weet ik veel, gevangenis. En dat vertaalt zich naar longklachten. Nog heel even die laatste toelichting, dat hoofd heb ik erbij gezet. En wat ik in de les vaak vertel is dat het hoofd begint eigenlijk bij je midden van je rug, hè, bij het start van je trapezius. Als die strak is, dan trekt die ook, eigenlijk de hele lange rugstrekker, trekt die ook alles tussen je kruin en je voeten wat meer naar elkaar toe. En dat voel je, kan je vaak voelen als uiteindelijk als hoofdpijn. Cervico, geen hoofdpijn dus. Maar die komt eigenlijk voort uit nummer 1 en nummer 2. Maar ik dacht het wel belangrijk om dat nog bij te zetten. Even kijken. Nou, en nogmaals, deze deel ik met je, dus je kan nog een keer terugkijken. Maar we gaan een stapje verder, we gaan een stapje dieper het lijf in. En dan komen we bij een spreuk van Gabor Maté. Ik hoop dat ik zijn naam goed heb geschreven. Hij heeft laatst een heel mooi boek geschreven, waar ik nu even in de spanning de titel van vergeten ben. Maar ik kan hem even delen in de chat als je het weet. Het is een aanrader, staat volgens mij ook op de boekenlijst. Ja, eigenlijk wat ik daaruit haal is dat hij zegt, alles komt door stress en alle stress komt door je jeugd, door vroeger. En hij zegt dan ook, trauma is not what happens to you, it's what happens inside of you. En denk dan weer terug aan die hypothalamus, hè, die fysiek inside of you zit, maar die dus ook door jouw vorming zorgt voor nou, een soort bril waarmee jij het leven benadert of ziet. En hij heeft ook een onderzoek gedaan naar ACE's. Dat zijn Adverse Childhood Experiences, ingrijpende jeugdervaringen. En daaruit kwam voor dat hoe slechter of hoe vaker mensen in hun jeugd iets vervelends meemaken. Dat is dan zo'n ingrijpende jeugdervaring. Hoe groter de kans is dat ze op latere leeftijd ongezond worden. En ja, het is eigenlijk weer gemeen natuurlijk, hè, dat je in je slechte jeugd zorgt voor een slechte volwassen worden. Maar zo is het natuurlijk wel. Hè? Of tenminste, ja, dat zie ik toch wel om me heen. Wat ik daar nog belangrijk vind te vermelden is dat je denkt vaak aan grote trauma's als ongelukken en dergelijke. Maar wat goed is om te beseffen is dat voor zo'n baby zijn... Een baby heeft een hele andere leefwereld. Hè? Die heeft het rechter hersenhelft alleen nog maar actief en de andere kant niet. Dus ja, je kan je misschien voorstellen als je een baby hebt gehad, dat die volledig in het nu leven. En ja, dat is iets wat wij altijd nastreven, maar het heeft ook nadelen. Want als je nu honger hebt, dan moet er nu gewoon gegeten worden, toch? En dan is de wereld te klein als dat niet zo is. En ja, soms denk je van die kinderen, nou stel je niet zo aan. Maar ze hebben natuurlijk een heel ander perspectief van zometeen. En vooral als babytje. Nou ja, mijn punt is, kan het zijn dat je, hè, dat je al eten niet krijgt? Of dat je bang bent en dat wordt niet gesust? Dat kan al een licht traumatische ervaring zijn. En wat je ook ziet is dat die ingrijpende jeugdervaringen kunnen dus hele pittige dingen zijn. Maar juist ook de meer sluimerende... chronische ervaringen, die kunnen heel veel later heel veel stress opleveren. Aan ouders die gewoon minder aanwezig zijn of niet goed de kind kunnen verzorgen of juist heel veel vrijheid geven. Ik heb ook wel eens een klant in de praktijk gehad die alle vrijheid had en die kon als kind van 7 jaar mocht hij al... Mocht hij al met de trein naar wonen in Utrecht, mocht hij al naar IJmuiden toe. En dat leek mij fantastisch, want ik ben wat strikter opgevoed. Maar het was voor hem geen enkele band gaf het hem, weet je wel. Dus dat was ook wel een trauma. Even kijken hoor. Oh, nou ben ik wat kwijt. Nou, het is misschien wel leuk om een vraag te stellen. En ik zie een aantal dingen in de chat voorbij komen. Misschien is dat... Voor nu of voor later moet je maar even beoordelen. Maar het stressvol is het ook wanneer je lichaam gewoon nee zegt. Ja, dus als het niet mee wil werken door burn-out of door paniekaanval of je wil iets, maar het lukt niet. Ja, dat kan natuurlijk ook onwijs stressvol zijn. Dat.
Ja, precies. En dat is eigenlijk ook een beetje de lans ik wil breken. Dat we denken vaak bij trauma, stress aan grote dingen. Maar heel veel kleine dingen zijn veel meer killing dan. Of kunnen even vervelend zijn als een grote. Hè? Denk maar zo'n. Nou goed, een mug is een heel klein dingetje. Maar als je s'nachts wil slapen en er zit één klein rotmuggetje in je kamer. Dan kan je dat zomaar de hele nacht wakker houden. En als ik terugkijk in mijn leven. En dan heb ik het. Maakt het heel groot, maar als ik terugkijk naar vorige week, dan heb ik ook gewoon 's nachts dat ik wakker blijf van kleine stressoren, weet je wel. Het vervelende is ook die ze altijd weer oplossen en dan heb je toch daar een hele nacht wakker van gelegen. Nou, prachtig. Even kijken hoor, we gaan even verder. Maar dat is altijd goed om te weten en dat is een jeugd. Voordat je daar een herinnering aan hebt, zit het wel in je lijf en in je systeem en zelfs in je hypothalamus die daardoor dus die bril vervormt of verandert of persoonlijk maakt. En ja, dat is soms best lastig om terug te zoeken naar wat het nou precies is. Maar je hebt er wel last van. Je hoeft ook niet terug te gaan, maar je kan wel daar dus consequenties uit krijgen. En dat blijft dus, dat wordt een systeem en dat wordt een structuur. Dus hè, emoties en gevoelens die triggeren je. Die kunnen je boos of bang of bedroefd maken. En daar worden overtuigingen door gevormd. Je creëert een bepaalde mindset, hè? Als een babytje kan weinig anders doen dan, nou ja, hij kan niet zelf de kribben uit of voor zo'n ding uitlopen en zijn eten pakken. Hij is heel erg beperkt. Hij is vooral de eerste 9 maanden eigenlijk nog steeds volledig afhankelijk van zijn moeder. En als daar iets niet goed gaat, dan kan hij het bijna alleen maar op zichzelf terug herleiden. Van nou, het zal wel aan mij liggen of zo. Dat is iets wat je heel snel ziet. Of ik doe het niet goed, of ik moet beter mijn best doen. Dat zijn dingen die al heel snel ontstaan in zo'n overtuigingsset. En dat kan weer een soort overlevingsmechanisme worden. En overlevingsmechanisme klinkt misschien ook weer heel groot. Je kan het ook een copingsysteem noemen. Hè, maar dat kan zijn, nou ja, ik moet heel erg mijn best doen. Of het maakt me toch niet uit. Of ze kunnen me toch niet kwetsen of wat dan ook. En dat is wel interessant om dat dan weer terug te koppelen naar een paar slides geleden. Van welke overtuiging, welke mindset, welk copingsysteem is te koppelen aan welke stresscontainer? He, ik heb bijvoorbeeld mijn overlevingsmechanisme is om te dissociëren. Dus ik ga heel erg in mijn hoofd of in mijn fantasiewereld zitten. Daar kan ik dan niet geraakt worden, daar kan ik niet pijn gedaan worden. Dat is een hele veel voorkomende overlevingsstrategie die ja, misschien voor mij als weet ik veel, 11 maanden baby goed werkte. He, maar die ja, als ik later normaal wil functioneren, soms mij overneemt. En dan dissocieer ik terwijl ik juist aanwezig moet zijn. Maar goed, zo heeft iedereen zijn eigen mechanisme en daar ook weer zijn eigen kwaaltjes uit. Nou, dan is het wel leuk om dat eens te koppelen aan de polyvagaaltheorie. Juist, ja. Even een stapje terug, een vorige slide alsjeblieft. Ik heb natuurlijk bijna al jouw podcast geluisterd en ik vind het wel leuk om te ontdekken dat er een rode draad aanwezig is. Hè? Je stelt zelf altijd de vraag aan, of eigenlijk een soort van de eindvragen: wat maakt jou nou een goede therapeut? Maar als je daar, als ik die even apart laat. Dan zie je eigenlijk dat er allemaal verschillende soorten systemen zijn. En de een kiest voor lichaamsgericht of voor. Nou, ik maak niet uit. Ik pak een willekeurig thema van een van de podcasts. En we hebben daar een instrument, een methode om iemand verder te helpen. En ik denk uiteindelijk dat het niet zo heel veel uitmaakt welke methode je kiest. Anders dan wanneer je het hebt over, is het een mentaal iets of is het iets wat in het lichaam zit? Ik denk dat we daar wel heel erg duidelijk onderscheid in kunnen maken. Ja. Ik deel even in de app bij de slide die jij liet zien.
de verschillende podcasts die je hebt opgenomen. En dan met name ook, hè, ja, voor de mensen die het leuk vinden om te luisteren, kijk eens dan per podcast hoe zo'n gevoelsorkest bijvoorbeeld. Ja, je kunt heel erg duidelijk een gevoel, een label geven. En daarmee dus natuurlijk ook een stressmoment. He, dus is het iets wat nu is? Is het iets wat uit het verleden komt? Of is het iets wat in de toekomst mogelijkwijs zou kunnen plaatsvinden? Met andere woorden, als je ergens een label eraan geeft, dan kan je dat helpen om daarop te kunnen reflecteren. Ja, nou ja, wat jij zegt, er zijn verschillende ingangen voor een therapeutisch proces natuurlijk. En je moet kiezen wat bij je past. En wat ik zelf interessant vind is dat ik heb altijd veel lichaamswerk gedaan. En toen ging ik mindfulness doen. En toen ontdekte ik dat daar ook dus een hele mindset bij hoort. Hè? En daar heb ik ook weer heel veel van geleerd. Dus het is ook best wel leuk om jezelf, nou ja, als je nieuwsgierig bent hoor, maar om jezelf op al die gebieden zeg maar te onderzoeken. Hè? En met overtuigingen kun je bijvoorbeeld over psyche weer heel veel dingen doen. Ja, het is gewoon een heel complex systeem, zo'n lijf, zo'n mens. En dat maakt natuurlijk dat er heel veel mogelijkheden zijn om iets te doen. En nou ja, we gaan zo kijken wat er allemaal te doen is. Maar inderdaad, zijn heel veel leuke podcasts die eigenlijk veel ook over stress en trauma gaan. Omdat het toch de dingen zijn die ons bezighouden in het leven. Ik ga even kijken of ik naar... Oh ja, de volgende is de polyfagaaltheorie. Ik ga daar... Nou ja, ik zou het heel leuk vinden om daar nog een keer een lezing apart voor te geven. Want het is heel, heel interessant. En Deb Dana heb ik ook mogen interviewen toevallig voor de podcast. Maar wat ik daar nu voor kan samenvatten voor jou is het volgende. Ik had het al over mijn dissociëervermogen. Bevriezen of uit je lijf gaan, dissociëren. Een heel bekend systeem, niet alleen van mij, maar van eigenlijk de hele dierenwereld. En je hebt ook echt van die video's. Ik zag er laatst ook weer een bij Funniest Home Video's, dat een eend werd gevangen door een hond. En die ging eerst rennen, maar toen hij het niet meer volhield, toen viel die dood neer. En toen werd hij opgepakt door die hond en die ging even spelen, maar die was niet lang geïnteresseerd. En toen hij omkeek, toen vloog die eend weer op en rende die weer verder. Nou, dus een voorbeeld van bevriezen. Wat er ook wel bij hoort, is dat je ook... Kijk, op een gegeven moment, het is ook een primitief systeem, maar op een gegeven moment kan je jezelf niet... hoe zeg je dat? Kan je niet meer overleven. En dan is het natuurlijk fijn als er een systeem is die de boel ook gewoon... die je dissocieert, waardoor je zeg maar toch minder lijdt of zo als je... Nou ja, dit wordt een gruwelijk verhaal als je opgegeten wordt. Maar dat hoort er ook bij, dat je gewoon eigenlijk systeem wordt als het ware toch een beetje uitgezet. En ja, dat kan dus ook een systeem zijn wat uitgaat als je dat niet wil. Maar als jij niet het vermogen hebt om daar invloed op te hebben, dan zak je helemaal in het dorsaal vagale. Nou, wat is die polyfagaaltheorie? Die gaat uit van het volgende. Het is ook een ladder, hè? Het is ontwikkeld door Deb Dana. Ik geef trouwens morgen de eerste van de 4 workshops online over de polyfagaaltheorie. Het is een ladder die ontwikkeld is voordat wij mensen waren. Hè? En dan, je weet misschien, ik hou van evolutiedingen, dus ik ga het dan helemaal aan. Maar ons brein is natuurlijk ook opgebouwd uit systemen die er al lang waren voordat er mens rondliep. Dat zijn hele basale systemen waar steeds iets opgebouwd is. En het meest primitieve is het systeem om te bevriezen, om te dissociëren. En dan moet je denken aan diersoorten die dus niet de mogelijkheid hebben om te vechten of te vluchten, die bevriezen. Dat is je meest primitieve systeem van overleven, als het ware. En als je iets hoger op de ladder klimt, dan kom je bij het sympathische stelsel, waarbij je kan vechten of vluchten. En dat is echt iets wat later pas in de evolutie ontwikkelde, dat je ging vechten of vluchten. En dan zie je dat we heel erg aangaan, dat er heel veel adrenaline wordt gemaakt.
Dat je in actie komt, hè, je verteringsorganen worden allemaal uitgezet, maar je wordt volledig in actie gezet, je ogen gaan wijd open en dan ben je klaar of om te vechten of te vluchten. Die psoas die staat op scherp, hè, die kan elk moment wegsprinten of trappen, om zich heen trappen. En daarboven zit het ventraal-vagaal systeem. Een vagaal is je nervus vagus. Het is een zenuwstelsel wat door je lijf heen loopt. Van je buik naar je hart, naar je hersenen. En het is continu ook een wisselwerking. Dus het is niet alleen dat alles naar beneden wordt uitgezonden, maar wordt echt informatie doorgegeven vanuit je onderbuikgevoel. En dat is een systeem wat alleen bij zoogdieren bestaat. En die zorgt ervoor dat je continu afstemt op hoe je staat in verhouding tot je andere diersoorten, je andere peer group, zeg maar. En die wil graag zorgen dat we in contact zijn, dat we veilig zijn. Zijn we oké? Ja, we zijn oké. Ik zit nu met mijn ogen te kijken, maar dat gebeurt eigenlijk met je hele systeem. Je water, je onderbuikgevoel, die test of het daar veilig is. En als dat niet veilig is, dan kan je dat wel vertellen, maar dan voel je toch een incongruentie. En ik moet altijd denken aan, honden zijn natuurlijk ook heel erg zoogdieren, ook heel erg sociaal. Ik heb wel eens gehoord dat je moet als een hond, moet je niet laten zien dat je bang bent, anders gaat hij bijten. Nou, later hoorde ik een opmerking die veel meer hout sneed voor mij, is als een hond iets anders ruikt of proeft of merkt dan wat jij uitzendt, hè, dus ik ben niet bang, ik ben niet bang, ik ben niet bang, dan wordt hij in verwarring gebracht. En dan, zou ik zeggen, wordt het gevaarlijk ook voor hem, dan kan hij gaan bijten. Om even kort te vertalen naar jouw praktijk, hè, stel dat jij een klant hebt en je hebt een hele stressvolle bericht gehad, dat kan natuurlijk elk moment in je leven binnenkomen, dan is het beste om dat niet weg te stoppen, maar om dat echt even te delen, zodat je, zeg maar, de klant ook laat voelen of congruent maakt met wat hij voelt. He? Van ja, het kan kloppen dat je nu wat stress voelt, want ik heb net dat en dat gehad. Ik moet even zelf aftesten hoe ver je daarin gaat, maar dan kunnen ze het level, oké, klopt het. He? En het mooie is dat je dan ook weer onbewust gaat matchen, socializen, en dan kan je het misschien zelf ook weer meer aan bezig zijn. Nou, dit is heel kort waar de polyvagaaltheorie mogelijk interessant voor jou is. En nogmaals, daar kunnen we nog veel meer over vertellen. Er zijn ook heel veel boeken al over geschreven. En je zou daar een hele therapievorm van kunnen maken. Stefan, ja. Hoe ik hem eigenlijk voor mezelf meer zie, en ik denk dat voor mijn gevoel mensen die met massage bezig zijn of therapeutisch bezig zijn, eigenlijk zie ik hem een soort van platgeslagen is. We bevriezen, we vechten of we vluchten. En als we een van die thema's hebben en we weten dat dat ons primitieve of primaire reflex is, dan betekent alleen dat inzicht al, kan je helpen als therapeut anders te doen reageren op een situatie. Op het moment dat jij bijvoorbeeld bevriest en je weet dat een klant bijvoorbeeld een vechtrespons heeft, dan is het handig om voor jezelf even kort uiteen te zetten van oké, als ik weet dat dit mijn primaire reactie is en een klant er zo op reageert, of dat hij in een van de drie modellen reageert, dat je dat soort van bespreekbaar kunt maken. Of misschien juist niet bespreken kunt, omdat je bevriest. Hè, want ik lees hier iemand die zegt van ja, ik ben zelf ook eens een keer soort van in een freeze terecht gekomen, 10 minuten helemaal de weg kwijt. Ja, op het moment dat je weet van jezelf dat dat dus jouw reflex is, dan kun je dat aangeven naar je omgeving. Dus bijvoorbeeld in een situatie met een cliënt of met je werkgever, als je op slot dreigt te schieten, of juist weet dat je in de aanval duikt. Als je boos bent of in de vechtrespons zit, dan kun je natuurlijk in 5 minuten tijd de meest perfecte woorden vinden om een relatie te doen helpen vernietigen. Dus op het moment dat je weet dat dat is, ja, dan probeer dat dan te voorkomen. Nou, dat klopt helemaal. En Deptene heeft ook allerlei tools voor. Het mooie is dat je zelf kan trainen om ook daar weer uit te komen. Hè? Maar je zal eerst bewust moeten worden van wat zijn eigenlijk de triggers waardoor ik, zeg maar, erin schiet.
Maar wat voor mij bijvoorbeeld al heel erg geholpen heeft, is. Ik was vooral altijd. Ik ben een enorme bevriezer, dus. Hè. Ja, en als dat gebeurde, dan vond ik dat zelf altijd heel erg stom van mezelf. En. Ja, goed, dat bij mij. Ja, ik kan nu even geen ander voorbeeld bedenken, maar. Als ik vroeger in de disco was en er kwam een meisje op me af, want zelf was ik daar veel te verlegen voor om daar naartoe te stappen, dan was dat voor mij al stress. En dan zat ik al half in de bevroren stand. En de andere helft misschien een paar biertjes. Maar dan kon ik niet reageren zoals ik zou willen, want ik was bevroren. En ja, wat gebeurde er dan? Is dat ik dan heel erg boos op mezelf werd. En dat ik pas weken later, zeg maar, wist wat ik had moeten zeggen, weet je wel? En dit is één voorbeeld, maar zo heb ik veel dingen dat ik pas later, als ik niet meer gedissocieerd ben, weet hoe ik daarmee om moet gaan. En nu ik dit boek heb gelezen, ben ik ook echt bewust van, nou ja, dit is echt hoe het mijn systeem, zeg maar, dat doet. En ja, dat geeft mij het gevoel dat ik er minder oordelend over ben en het meer zie als van het is een systeem wat dan over het overneemt. En ook met een reden, weet je wel. Ja, interessant. Stefan, ik krijg nog een vraag van Sonja. De hele verandering instelling van de hypothalamus heeft te maken met elasticiteit van de hersenen. De hersenen reageren op de omgeving en passen zich daaraan. Haar vraag is eigenlijk van, in hoeverre kun je dat dan ook in reverse doen? En ik weet niet of ik dan Sonja goed vertaal. Maar je hebt uitgelegd dat we hebben stress, die komt ergens uit een primair reflex door iets wat we vroeger hebben meegemaakt met een hoog stressniveau. En Sonja, help me of gooi je microfoon even los als dit inderdaad is. Maar hoe? Ja, jouw samenvatting klopt wel. Oké, dankjewel. Hoe? Hoe werkt dat vanuit de hypothalamus? En ben je in staat om zo'n stressanker of container te resetten? Ja. Hoe ontsnappen we daaruit? Ja, dat is een goede vraag. Die hypothalamus die wordt gevormd, hè, in je jeugd. Dus je zou bijna zeggen, nou die heb je en dan is het klaar. Ook daarin heeft de polyvagaal theorie weer een mooie oplossing. Want je kan juist, als je bewust bent van die dingen die je doet en die triggers die dat geeft, kan je het ook weer ontspannen of ontzenuwen als het ware. Nou, ontzenuwen is misschien wel het leukste woord. Nou ja, misschien weer even terug naar mijn voorbeeld van de disco. Als je dit niet doorvertelt hoor. Maar ik denk dat ik er zo ongeveer een beetje achter ben gekomen dat als een meisje of een persoon mij aanspreekt, dat er niet altijd levensbedreigend is. Maar ja, ik moest wel eerlijk bekennen dat het vroeger voor mij toch wel heel spannend was. Hè? Van, oh, dan moet ik iets terugzetten, zeggen en het is heel harde herrie-muziek. Dus dat kan alleen maar fout gaan. En oh god, ik moet het niet verknallen, weet je wel. Dus je kan er heel veel spanning op zetten. Maar door jezelf als het ware te ontdooien, door bewust te worden en ook te kijken van hè, wat je daarin nodig hebt, kun je dat allemaal ontzenuwen. Je kan die thermostaat. Het is niet eenvoudig altijd hoor, maar hij is wel enigszins te resetten. En nou ja, ik moet zeggen dat ik daar ook altijd wel heel erg mee bezig ben geweest om dat ook aan te pakken. En het effect is dan meer dat je er bewuster van wordt dan dat je echt die triggers niet meer ervaart. We gaan naar de volgende slide. En ja, dat is misschien de grootste vraag, maar wel met het kortste antwoord. Wat kunnen we doen? Nou, wat ik probeer duidelijk te maken is dat zo'n stresservaring die we allemaal groot of klein kennen, traumatisch, hoe je het ook wil noemen. Die is dus echt op alle fronten op je hele lijf te voelen. Fysiek, mentaal, emotioneel, spiritueel. Het zorgt voor niet alleen een fysieke, maar ook een mentale, emotionele verkramping. Met het lichaam, met de body kun je daar heel veel dingen mee doen. Soms zijn het de eerste stapjes. Je kan als masseur door een ontspanningsmassage te geven, kan je mensen veel meer weer in hun lijf laten zakken. Vaak willen ze ontspanning, maar bedoelen ze
meer contact met je lijf. Als ze gedissocieerd zijn, kun je ze heel goed in hun lijf brengen. Als er dingen zijn die spanning opleveren, dan kun je ze heel goed in hun lijf dat laten voelen ook. En ook met die emoties kan je natuurlijk daar met het lijf mee aan de slag. Die emoties zitten allemaal in je lijf. Maar ook de mind, de gedachtegang, en zo kan je heel goed aanpakken. Er zijn allerlei steeds meer interessante theorieën, zoals Psyche, die gaat over je gedachtenpatroon, je imprint, hè, hoe je denkt dat dingen zijn. En daarin is interessant misschien dat, nou ja, ik geloof 95% van je mind bestaat uit onbewust en 5% bewust. Dus ik heb mezelf al heel vaak verteld van, nou, hè, dat kan je wel, maar dat is dan die 5% waar die 95% boven zit, die zegt, nou, ik weet niet of je dat kan. Hè, dus er zijn nu, dat is een methode van Psyche die daar juist met het onbewuste gaat werken. Maar ik vind zelf mindfulness ook een hele, voor mij, verhelderende methode, omdat je bewust wordt van, wat gebeurt er eigenlijk allemaal in je hoofd? En ja, het is ook prachtig om zo'n brein is gewoon nog een fantastische uitvinding. Hè? Het is soms vervelend dat je altijd maar wilt denken. Maar ja, dat is wel waar je hersenen voor gemaakt zijn. Nou, de laatste is de omgeving. Hè? En dit kunnen altijd maar, het kunnen altijd beginnetjes zijn. Het kunnen altijd gevolgen zijn. Of dat je niet met de oorzaak werkt. Maar het heeft wel altijd effect op elkaar. Als iemand in een stressvolle omgeving werkt. Ja, dan kan het toch al effect zijn, geven, hebben, een beginnetje maken als je met een andere omgeving gaat werken. Ik weet even niet wie het was, maar laatst zag ik een mooie quote van, hè, als een plant niet goed bloeit, dan ga je de omgeving aanpassen. Dus dan ga je zorgen dat er meer water komt of meer voedingsstof of meer zon, toch? Zo is het ook wel eens leuk om te kijken naar ons mensen. En niet alleen het lijf, de mens, maar ook gewoon wat voor situatie zit je. Het maakt uiteindelijk niet uit waar je mee werkt, want het is allemaal onderdeel van één geheel. En dat is de mens. Met als aantekening misschien nog dat, nogmaals, Bessel van der Kolk zei het, vooral het lijf, het lichaam, hè, die container is waar dit allemaal afspeelt of woekert of plaatsvindt. Even kijken. Ja, Stefan, ik zag een reactie ergens nog voorbij komen van Katinka. Zo van, ja, wat je ook vaak ziet is dat mensen constant een te snelle ademhaling hebben. En, van het zomer had ik een boek van jou meegekregen van James Nestor. En dat gaat over het nieuwe ademen. En wat mij daarin opviel is dat er bijvoorbeeld Navy SEALs getraind worden om in allerlei stressvolle situaties, in dit geval in een vierkantje te ademen. En heel kort uitgelegd, ja, 4 tellen in, 4 tellen uit, 4 tellen leeg en 4 tellen vasthouden. Dat is eigenlijk hetgeen wat je daarin doet. En ik merkte dat op het moment dat je zelf ook met ademhalingsoefeningen bezig bent, dat je ook vooral de klant op je tafel heel erg snel in ademhaling kunt helpen doen, laten, ontspannen. En dat je ook bijvoorbeeld verbindingen kunt maken tussen bepaalde gedachten en een ademhaling. Waarbij bijvoorbeeld een stressvolle ademhaling bij stressvolle gedachten een bepaalde ademhaling hoort. En dat op het moment als je die ademhaling bij iets leuks gaat verzinnen, en dan weer naar die stressvolle gedachten terug, en dan diezelfde ademhaling proberen te houden, dat je daar ook een soort van ontlading in zag. Ja, dat is misschien ook het leuke van het lijf, hè? Dat je met alle systemen kan je ook daarmee spelen. En ja, het eerste wat er gebeurt als je schrikt of gespannen bent of gestrest bent, is dat je je aanspant, maar ook je ademhaling stokt. Hè? Je houdt je adem in. En misschien ook, maar op je tafel kom je soms mensen tegen waarvan je afvraagt hoe ze aan hun zuurstof komen, want je ziet geen enkele ademhalingbeweging. Maar dat is vaak ook een vastgezette emotie of weer een copingsysteem van hoe het lijf daarmee omgaat. En
zeg maar, het mechanisme neemt dan een loopje met de mens, want dan blijven ze zeg maar oppervlakkig ademen, terwijl de stresssituatie al lang verdwenen is. Maar tegenovergestelde is inderdaad, hè, als je gewoon weer eens diep ademt, en dat is ook een mooie truc als het ware om te gebruiken voor je massagetafel. Het is gewoon eens te vragen aan de mensen als ze op de tafel liggen van, ja, kun je een paar keer wat dieper ontspannen of wat dieper ademhalen. Dan zakken ze ook al wat meer in hun lijf. Ja, heel herkenbaar. Ja, ik zie wel een leuke vraag naar voren komen. Ik weet niet of je daar het antwoord ook op hebt, maar Cindy stelt eigenlijk de vraag van, even goed aarde wil ook wel eens helpen met access bars. Weet jij wat access bars zijn? Heb je daar ervaring mee? Nou, ik weet wat het is, maar ik kan het zo van niet reproduceren. Dus nee, die vraag ga ik niet beantwoorden. Oké. Okay. Misschien, Cindy, kun jij er een korte link naar de site plaatsen die daar iets over vertelt in de chat? Dankjewel alvast. Zijn er nog vragen? We zijn er precies op een uur, dus dat is mooi. Als er nog vragen zijn, kunnen we ze even beantwoorden. Ja, ik zit even te kijken. Ja, zijn er nog vragen? Nou ja, wat ik mijn poging was om je even een kleine verdieping te geven in wat er allemaal speelt als mensen stress hebben, en zowel op fysiek als mentaal en emotioneel niveau. Zodat je ook wat meer, als het ware, theorie hebt achter, nou ja, achter je verhaal van wat je gaat doen met je massage of je massagetherapie. Stress is een bekend thema voor iedereen en je komt heel veel tegen op je tafel, dus om daar net iets meer van te weten is denk ik een goede basis. En nou, nogmaals het leuke, er zijn heel veel methodes die je kunnen helpen. Misschien ook omdat de vraag zo groot is naar ontstressing. Maar zeker ook gewoon puur contact maken, aanraken en massagetherapie. Ja, leuk. Nou, ik moet zeggen, ik weet niet of ik daar toen straks mee begon, maar soms voelt het wel alsof je in een soort van parallel universum leeft. He, omdat de mensen die op je tafel zitten allemaal in een soort van stresstrein zitten en druk hebben. En dan gaan ze liggen en op het moment dat ze zich realiseren dat ze gemasseerd gaan worden, dan zie je ook vaak dat ze echt even mogen landen op de tafel. En een ademhaling helpt daar natuurlijk bij, maar ja, ik vind het zo ontzettend leuk om dat te ontdekken en welke patronen daar dan naar boven komen. En waarom ik het als parallel universum omschrijf, meer van jij als masseur of therapeut zit vaak in een soort van zen-setting. Het is lekker rustig, je ademt rustig met elkaar. Misschien heb je wel of geen muziek op. Dus ja, dat vind ik altijd wel heel grappig om te ontdekken. Maar wat ik zo interessant vond aan stress, en daarom heb ik jou ook eigenlijk gevraagd, joh, Stefan, zou je iets willen vertellen over stress? Omdat, ja, weet je, corona, afgelopen jaren en in daily life, hè, nou, je noemt die top 20 lijst, als je alleen daarover al in gesprek gaat met mensen, wat doet dat in jouw systeem? Dan is dat echt heel erg interessant om daarover met mensen in gesprek te gaan. Dus ja, ik zie ook uit naar de presentatie en ja, vooral ook eigenlijk naar een volgend topic. Ik zie dat. Nou ja, het mooie van die corona is inderdaad een mooi voorbeeld. Hè. Voor de een is dat een enorme stressfactor. En ik weet ook van heel veel mensen is dat een grote reset geworden. Ik zag laatst wat DJ's op tv die elke avond op een andere werelddeel draaien. En die hebben gewoon, dat ze anderhalf jaar stil liggen, hebben ze gezien dat er nog meer is in het leven. En hebben nu een rustiger leefstijl gekozen, weet je wel. Terwijl voor een ander is het echt een enorme stressfactor. Dus nou ja, dat is altijd, en dat is misschien de laatste tip dan nog, om altijd nieuwsgierig te zijn. Kijk, waar jij gestrest van wordt, dat hoeft mij helemaal niet te raken. Maar ik ben wel heel nieuwsgierig wat het voor jou betekent. Dat het stressvol is en hoe dat bij jou effect heeft. En bij mij gaat het in mijn hoofd zitten, maar bij jou kan het in je buik gaan zitten. En nou ja, zo kan je heel veel leren ook van je medemens.
Ja, ik stel ook vaak de vraag van, maar hoe is het met je lichaam? En waar voel je dan die spanning? Waar gaat dat bij jou zitten? Ja, nou maar. Nou, we zijn over de tijd heen, dus misschien moeten we het afronden. Ja, Stefan, ik zie uit naar de volgende. Ik wil je eigenlijk uitnodigen om iets meer over polyfagaal en dan met de tips. Hoe kunnen we dan bijvoorbeeld inderdaad beter ontstressen? Maar meer, ja, ik denk dat iedereen die op de tafel komt, als je alleen al snapt wat de triggers zijn en hoe jij daarmee om kunt gaan voor jezelf en of naar je omgeving, dan denk ik dat het voor, nou, zeker voor de mensen die nu kijken, het helpt je gewoon zo ontzettend goed om ja, je eigen valkuil te weten en dat je daar direct op kunt anticiperen naar een relatie, een werkgever, hè, omdat je weet dat het zo werkt. En daardoor kun je een bepaalde afstand creëren die voor iedereen begrijpbaar is. Ja, dus ja. Ik weet niet of je dat leuk vindt, maar... Ja, nee, zeker een interessant onderwerp. En ook het is leuk dan misschien om inderdaad wat tips te geven of wat mogelijkheden te geven hoe je dat dan ook weer, hè, dat zo'n systeem weer kan omdraaien, wat net ook al een beetje gevraagd werd. Ja, dat was ook volgens mij de vraag van Katinka inderdaad, van hey, hoe, of Sonja, hoe draai je dat proces om? Ja, nou is goed, dat gaan we doen. Leuk om daar naartoe te gaan. Dus dat, ja, dat wordt dan de dinsdag, eerste dinsdag in december. Ja. Tweede, ja. Is het dan geen Sinterklaas? Aanwezig kan een deel zijn. En anders kun je het gewoon terug bekijken. Waar gaan we het plaatsen, Stefan? Ja, dat weet ik niet, maar dan mailen we zo even. En als je andere ideeën hebt of andere sprekers die je wilt spreken, die wij kunnen bereiken, dan is het ook hartstikke leuk, hè? Ja, ja, ik zou echt, misschien willen jullie dat nog kwijt in de chat. Welke onderwerpen zou jij heel graag terug willen zien als masseur of als therapeut? En wie denk jij dat wij in deze inspiratiesessie moeten hebben? Gaan wij proberen om dat te regelen.